Hier in de studio is Bert Konstra, wethouder. Welkom Bert. Ja, de verbouwing van het gemeentehuis. Wat gaat er precies gebeuren eigenlijk? Nou, misschien wel in het begin beginnen. Ja. In 2000 toen is de gemeente Noord-Eerst-Friesland herindeeld. Oftewel verwijderd deel, Dongerdeel en Kalmelo bij een binnenkomen kwam. Ja. In 2020 toen had de Riet destijds besloten om in Dokkum, om daar in ieder geval het overkoepelende gemeentehuis, dus voor Noord-Eerst-Friesland, om dat daar te vestigen. En vanaf 2021 toen hebben we zijn, en de Riet had het vastgesteld, van we gaan met verbouw en nijbouw aan de slag. En daar gaan we eerst aan de Koningstritten. Dat nemen we dan het gebouwdeel C. Nou, dat gaan we in ieder geval opleveren. En nu worden we gefaseerd naar de volgende fase. En dat met het bestuur en ontmoetingsplek worden. Bestuur en ontmoetingsplek. Wat mag je daarbij voorstellen? Ja, je moet het zelf van begin. Het is nu nog een gebouw vanuit de jaren roegen wij 80. Het is nu al hier vrij tron kon erheen husselen. Oftewel, het is net echt een heel efficiënt werkgebied meer. Je checkt de toegankelijkheid richting voor uw inwoners, maar ook de meesten die te gast zijn bij de gemeente. Ja, dat is gewoon heel moeilijk om daar nou de goed doorheen te komen. Maar er zitten al je verschillen in de vleren en zulke zaken al hier. En daarnaast zei je van ja, de doorsoms, dus het doorsomeidje, maar ook energie-neutraal meidje. Ja, dat is ook een object in die gemeente. Nou, en dat maar wel in ieder geval bij de bestuur en ontmoeting daar komt, dat moet wel goed optimaliseerd worden. En dat werkt de opdracht uit de Rierwij die het college nu ook uitvieren gaat. Ja, en zij is van de goed dus naar de worstzaamheid. Dat is belangrijk voor je. Maar ook de werkplek van mensen, lees ik. Ja, het is heel belangrijk dat het efficiënt wordt. Ik voor de dienstverlening, ik richting voor uw inwoners. Hoor ik kans zeggen van ja, je mag door zo'n bijzen. En waarom mag ik door zo'n bijzen? Dat je nou echt gewoon in de exploitatielesten bij waarom. Van toch als van uit €50.000 richting €1.000 nog op gas komt. En dan had je een reductie van dik, €44.000. En daar had ik nog een reductie natuurlijk van het grote onderhoud. Want het onderhoud kost ook kwijt. Dus een heel soort exploitatielesten kunnen we nog ook naar beneden drukken. Die kunnen naar beneden gedrukt worden. Ja, want ik lees wel van het, eerst werd al rond 8 miljoen wat het kostje zo. En nu wordt het al richting 20 rond $500.000. Klopt dat? Ja, je moet het hebben van het bouwkosten zelf is $20,5 miljoen. Ja. Er is een €8,9 miljoen is daar voor reserveren. Daar wordt nu vregen met extra krediet voor al $1 miljoen. En dat had mij te meidje van ja, er wordt een verbouw en het oude gedeelte dat wordt natuurlijk net nijbouwd, maar verbouwd, maar de rest is al in nijbouw. En dat is ook juist de bedoeling van, wat ik zei van, je moet het samen zien van als je een oud huis hebt, dan mag je misschien eerst wat meer investeren als je het nijbouwen. Maar daarnaast kun je zien van de kosten die je naar beneden halen kunnen, maar die exploitatiekosten, dus zeg maar het gas en zulke zaken, die kun je naar beneden halen. Ja, precies. Maar ja, nou binnen direct het zien mensen die er net echt voor binnen, die zeggen van ja, in deze tijd de mattelse volle bezuinigen gebeuren, is dit wel te helien. Je als college bent er bewust van. $20,5 miljoen is een heel soort geld. Ja. Het wordt wel op de lange termijn, dus voor 50 jaar wordt het afgeschreven. Maar neerdoen is geen optie. Oftewel van, als we geen nijbouw doen, dan zullen we nog wel een grote renovatie houden moeten. Van groot onderhoud. Om het toch al je wel optimaal en beter te maken. En dat wie net opdracht vanuit de Rierwij. De Rier gaat meer wel als college zeg maar, een opdracht doen. En die heb ik nog uitgevoerd. Dus ik niks meer of niks minder. Maar stel, wie zo'n al voor dat renovatie groot onderhoud ging van dik $12 miljoen. Dat hebben we ook grootheden hebben we dat onderrekenen. Maar wij zien dat boven van ja, dat zou dan wel met yield wijzen kunnen. En wij het leren of dat voor de vakant in een goede nijbouw zetten. Ja, snap ik. Maar van de andere kant is er natuurlijk een wenning niet. Je kiest er wel voor om geld hiervoor te besteden en net daarvoor. Nee, daar ben ik net mee eens. Wij zijn als college heel goed in op de wentebouw. We hebben nog van de 52 dorpen in Noord-Eerst-Friesland hebben we nog maar 26 douane. Dat de gemeente een soort zelf onderzet met exploitaties. Soms met er zelf wel zo'n beetje heel bij. Dat wordt dan ook in ieder geval dingen. En we proberen natuurlijk zo vol mogelijk sloten te krijgen. En in Dokkum, daar ben ik een heel soort. Dus wij zijn als gemeente op stoom. Wij hebben een doelstelling om tussen 2030 hebben we ongeveer tussen de 1200 tot 1500 extra wenden met de hekken worden in Noord-Eerst. En dat tempo hellen we. Ja. Nou, dat is heel mooi om te zien. Ja. En hoe ziet de verbouwing er precies uit? Wat tijdsbestek?
Nou ja, op het moment dat je daar om beginnen, hè, dan zullen er een aantal jaren doorgaan. En dan zal dat in 2026 verwalgingen. Ja. En dan zal het, hoe wij de planning is, dat het achter in 2028 dan opleveren wordt. Ja, dat alles mij ziet. Ja. En het Gotteltro, dat is, want het is al tro de Rie West? Nee, de Rie die had zien jullie had die het debat. Even zien, ja. De Rie had het zien jullie had die het debat. Ja. En de Rie is het hoogste orgaan natuurlijk. Hè, die moet dan een besluit nemen. En dat zal 18 september wijzen. 18 september, ja, dat had ik gelezen inderdaad, ja. Nou, als je er nog iets was dus erover vertellen was, dan zei ze van, nou, dit vind ik nog wel even nieuwsgierig om je een witte te litten, of... Nou ja, dat is dan wordt het wel heel financieel technisch. Hè, maar wij zien wel van op het moment dat we de kapitaallesten, zeg maar van nijbouw, die kunnen we leger houden dan van verbouw. En dat is op zich heel interessant. En dat had mij puur met de meidje, maar ik kreeg zei met een exploitatielessen. Dus eigenlijk, zoals ik een nijhuis bouwt, en die is in principe vaak eerst wat duurder. Ja. Maar er had geen gas meer, want ik is van gas af. Ja. Nou, en zij dit eigenlijk in de gemeente, hoe is dat extra? Ja. En dat is wel een mooie bobbeslag, want dan kun je dat geld extra investeren in nijbouw. En dat doet van 50 jaar in steeg van 24 jaar. Ja. En dus dan had ik iets volle doorzomer, was 50 jaar de Elzest. Ja, en wat bedoel je precies met die 50 jaar? Nou, 50 jaar is dan zeg maar het afschroottermijn. Ja. En zo lang kan zijn gebouw extingen. Want ik bedoel, gebouwen, dan het je zelf wel. En bij zelfs gekeken van het vakgebouw, het stadhuis, het oude stadhuis, wat al meer 400 jaar is. Dat is juist doorzo. Ja, maar dat zit er al 400 jaar. Ja. Nou, en zei dat met de nijbouw, het kan wel minimaal van 50 jaar stingen.